Goedenavond allemaal. Het is wel een eer om hier voor jullie te mogen staan en te mogen spreken en te spreken over impact. En als ik dan kijk waar wat voor conferentie dit op dit moment geworden is en hoe dit een aantal jaren geleden begonnen is, dan denk ik dat is nou impact maken. Klein beginnen, geïnspireerd raken, klein beginnen en iets gaan delen en iets waar je in gelooft groter maken, zodat nog meer mensen daarmee kunnen delen. Dus dat is denk ik heel erg mooi. En ik ben heel erg blij dat ik daar in mijn rol van de Raad van Advies voor Nederland Mag Impact een bijdrage aan mag leveren. Als gezegd, mijn naam is Suzanne Laszlo. Ik ben directeur van UNICEF. Ik werk daar een jaar of zes. Daarvoor heb ik lang bij het Nederlandse Rode Kruis gewerkt. En dat was een humanitaire organisatie, een noodhulporganisatie, gebaseerd op het humanitaire oorlogsrecht. Overstap gemaakt naar UNICEF, VN-kinderorganisatie, gebaseerd op het kinderrechtenverdrag. En dat zijn beide organisaties die mij na aan het hart gaan. In de zin van hoe maak je impact voor anderen. Ik heb uiteindelijk hier niet voor gestudeerd. Ik heb gewoon algemeen management gestudeerd. Ik ben gestart in de commerciële sector en ik vertel dat omdat je niet altijd per se weet waar je terechtkomt. En wat ik eigenlijk wil vertellen is dat je daarin ook gewoon je hart moet volgen van wat voor jou goed is. De commerciële sector bleek voor mij niet het beste. Ik wilde niet zo graag voor de aandeelhouder werken. Ik dacht, ik wil iets verschil maken voor anderen. Overstap gemaakt naar de gezondheidszorg en uiteindelijk in deze sector terechtgekomen. En waarom ik dat vertel is omdat impact maken voor mij heel erg belangrijk is. En wat is dan impact? Dat zijn altijd van die begrippen waar je heel lang over kunt hebben van waar het begint en waar het stopt. Maar voor mij betekent het, en ik denk dat het belangrijk is dat iedereen voor zichzelf kijkt wat voor jou impact is, is dat ik verschil wil maken voor andere mensen, maar dan wel zo dat het duurzaam is. Zodat het blijft en dat het niet een eendagsvlieg is, maar dat mensen daarop kunnen teren en langer mee kunnen doen. Dat vind ik ontzettend belangrijk. Ik denk dat ik dat met de paplepel ingegeven heb gekregen dat je zo opgegroeid bent en ik heb het ook belangrijk gevonden om die weg te volgen totdat ik vond dat ik daar mijn bijdrage aan kan leveren. Impact maken kun je op honderdduizenden manieren. Ik doe dat nou op deze manier, maar of je nou vrijwilliger bent of dat je zelf een activiteit ontwikkelt of je een social enterprise hebt, het maakt helemaal niet uit. Impact maken kun je klein en kun je groot. Er zijn wel een aantal dingen die heel belangrijk zijn als je impact wil maken. En daar wil ik er drie van noemen. Het eerste is dat je een inzicht moet hebben. Dat je een bepaalde kennis of een bepaalde mening of een overtuiging moet hebben. Het tweede is, je moet een dosis lef hebben. En het derde is, je moet ontzettend goed door kunnen zetten. En ik zal ze iets kort verder toelichten. Een inzicht is altijd erg belangrijk om ervan overtuigd te zijn van waarom doe ik dit eigenlijk. En als je ergens van overtuigd bent en als je echt iets vindt, dan is het veel makkelijker om daar de energie voor op te brengen en ook aan anderen over te brengen waarom dit zo belangrijk is. Het tweede is lef. En lef heb je nodig om ook echt in actie te komen. Wat we heel veel zien is dat we heel lang praten en we hebben een mening en we vinden ergens wat van. Maar met alleen ergens van vinden verandert er werkelijk helemaal niks. Dus hoe kom je, ga je van het vinden en het praten over en naar het inzicht echt over tot actie? En ik denk dat dat een heel erg belangrijk punt is, want dan moet je opstaan. Je moet ergens voor gaan staan. En dat betekent ook dat dingen kunnen lukken en dat dingen kunnen mislukken. En dat maakt helemaal niks uit. Maar sta op en ga wat doen, dichtbij, ver weg, groot of klein. Maak die stap. En dan doorzettingsvermogen. Ik ga zo een paar voorbeelden noemen. Doorzettingsvermogen is echt nodig, want dingen gaan niet vanzelf. Maar geef niet op. Als het echt niet lukt, stop je en ga je iets anders doen. Maar soms duurt het heel erg lang voordat je dingen op de rit hebt. Maar als je ze duurzaam op de rit hebt, hebben anderen daar een leven lang plezier van. En dan is het toch soms heel erg de moeite waard om door te zetten. Ik wil twee voorbeelden met jullie delen vanuit mijn werk over impact. Voorbeelden over hoe wij, in dit geval als UNICEF, denken impact te maken. Waarbij ook belangrijk is dat voor onze organisatie is dat we impact ook altijd meten. Zodat we echt evidence-based interventies hebben die ergens toe doen en ook ergens toe bijdragen. We zien te veel goed bedoelde acties die op zich heel erg mooi zijn, maar waarvan je achteraf vraagt, heeft dat nou uiteindelijk heel veel verschil gemaakt voor de ander? Dus dat is voor ons heel erg belangrijk. En de eerste die ik wil noemen is eigenlijk een programma wat wij opgestart zijn
na de vorige vluchtelingencrisis in 2015. Dat hebben we samen gedaan met Safety Children en War Child. En waarom ik hun echt noem, is omdat het uniek is dat we dat samen met andere organisaties hebben gedaan. Waar wij heel duidelijk met elkaar afgesproken hebben, het gaat niet om ons. Het gaat niet om ons merk. Wij doen dit omdat je een doel wil bereiken. Dus onze namen van de hele interventie zijn afgegaan. En we hebben een interventie ontwikkeld voor vluchtelingen, kinderen in AZC's. En dat heet Team Up. En wat hebben we gezien op dat moment? Wat was eigenlijk het inzicht? Is dat heel veel kinderen hier in Nederland waren. Met grote aantallen in vluchtelingencentra zaten. En uiteindelijk allemaal met stoornissen, met trauma, met grote problemen, hun ei niet kwijt konden. En op dat moment hebben we gezegd, we moeten zorgen dat deze kinderen, behalve een dak boven hoofd en gewoon de basiszorg, eten en drinken, dat er iets wordt gedaan aan sociale activiteiten, zodat ze over deze problemen kunnen gaan praten en dat ze weer vertrouwen gaan krijgen. Maar iedereen spreekt een andere taal. Kinderen zijn niet zo heel erg, allemaal heel erg makkelijk te bereiken. Dus we hebben gezegd, we gaan een sport- en spelactiviteit ontwikkelen die niet talig is. Zodat het zonder woorden gebruikt kan worden. Vooral met gebaren, waar alle kinderen 1 of 2 keer in de week naartoe kunnen komen. Met getrainde vrijwilligers. En we gaan ze dan leren en vertrouwen geven in anderen om hen heen. Dat doen we met hele eenvoudige sport- en spelactiviteiten. En daar zijn we mee gestart. En het goede daarvan is dat die kinderen langzaam een beetje loskwamen. Je hebt kinderen die heel druk en extrovert zijn. Sommigen zijn heel stil en introvert. En alles wat daartussen zit. Maar langzaam maar zeker kregen die kinderen in de omgeving waar ze woonden vertrouwen in vriendjes en vriendinnetjes om hun heen. Hadden 2 of 3 keer per week een plek waar ze naartoe konden komen. En tegelijkertijd waren ouders even ontlast van de constante zorg die ze voor kinderen hebben. Dus dat mes sneed aan verschillende kanten. Dus we hebben dat georganiseerd en we hebben dat verder uitgerold. Maar het lastige was dat we er geen financiering voor kregen. En ook de AZC's zaten daar aanvankelijk nog niet zo heel erg op te wachten. En dan kom ik ook weer bij dat lef en die volharding. Als je erin gelooft, dan moet je blijven duwen. Je moet op die deur blijven kloppen. Want wij geloofden er heel erg in. We hadden gezien dat het hielp. We hadden een aantal testen en pilots uitgevoerd. En we hebben gezegd, we moeten dit door gaan zetten. En uiteindelijk, langzaam maar zeker, hebben we er ook zelf in geïnvesteerd en hebben we opeens kunnen laten zien, hé, dit kan gaan werken. Nu, ik denk dat we 8 jaar later zijn ongeveer dat Team Up bestaat. Op dit moment is Team Up niet alleen een interventie die in Nederland in alle AZC's gedaan wordt, waar duizenden kinderen plezier van hebben, maar inmiddels is het ook in 20 andere landen in de wereld uitgerold. En wat je ziet is dat als je een interventie hebt of een activiteit hebt die dus impact maakt op anderen en die wij in dit geval ook hebben laten valideren dat het echt wetenschappelijk aangetoond is dat het impact maakt, dan kun je opeens gaan schalen, dan kun je groot. En nu zijn er allerlei organisaties, of het nou SOS Kinderdorpen is, UNICEF, Save the Children of allerlei andere organisaties die deze activiteit wereldwijd uitrollen voor kinderen. En dat is het mooie waarvan ik denk, als je zo impact kunt maken, dan maak je wel wezenlijk verschil en doe je het heel groot. Maar nogmaals, je hebt echt die 3 punten nodig. Ander voorbeeld wat ik wil noemen is een project wat we hebben en dat heet Plastic Bricks. En Plastic Bricks is een programma wat we opgezet hebben in Ivoorkust. Waar? Een probleem in Ivoorkust is dat er heel veel waste is en heel veel vervuiling is door plastic op straat. Door die vervuiling zijn er ook heel veel meer kinderen met kinderziektes. Tegelijkertijd zijn er te weinig schoolgebouwen en klaslokalen om kinderen naar school te gaan en krijgen ze geen onderwijs. En moeders hebben geen inkomen waardoor ze geen uniformen en schoolboeken kunnen betalen voor de kinderen. Al die inzichten hebben we op een gegeven moment bij elkaar opgeteld en hebben we gezegd, kunnen we daar niet iets koppelen daaraan en een programma van de grond trekken waarin je dus echt kunt gaan kijken hoe kan ik voor het hele systeem een verschil maken. Dus we hebben op een gegeven moment getest en uitgeprobeerd met mensen samen. Want het punt is altijd dat je het niet zonder mensen moet doen, maar dat je met mensen samen moet nadenken wat goede interventies en oplossingen zijn. Hebben we gezegd, als we nou kunnen zorgen dat moeders plastic gaan inzamelen. Dat we vervolgens zorgen dat er een social enterprise komt, zodat ook dat plastic verwerkt kan worden door voor stenen. Dat van die plastic stenen klaslokalen gebouwd kunnen worden. Dat door de verkoop van die stenen kinderen naar school kunnen gaan omdat de moeders weer inkomen hebben, snijdt het mes uiteindelijk aan allerlei kanten. Er zijn duizenden kinderen naar school gegaan, er is minder vervuiling op straat, er zijn minder ziektes van kinderen en het onderwijs wordt gegeven. Dus dat is weer zo'n voorbeeld waarin je kijkt op het moment dat je het inzicht hebt
in een aantal problemen. Je gaat in gesprek met mensen. Je kunt, blijft niet meer praten, maar je gaat het ook doen. Dat lef wat je nodig hebt. En je zet door, want die dingen gaan nooit vanzelf. Er is altijd geld nodig. Er zijn altijd mensen die het onzin vinden. Er zijn altijd 100.000 tegenslagen. Maar zet door en ga het doen. Dit zijn twee voorbeelden waarvan je kunt denken, ja, dat is heel leuk. Maar als je bij zo'n organisatie denkt, dan is dat heel makkelijk. Want dan heb je alle faciliteiten in beeld om dat te kunnen gaan doen. En ik hoorde net de burgemeester ook al over die SDGs praten. En daar wil ik er nog heel kort iets over zeggen. Het is waar dat de SDGs en heel veel werk wat in de wereld gedaan moet worden, groot en ver weg is. Maar ik ben er heel erg van overtuigd dat als je dat laat verlammen, dan doen we allemaal niks. Toch geloof ik heel erg dat je ook dichtbij kunt kijken wat in jouw cirkel van invloed is. En dat je zo kunt kijken wat je kunt bijdragen. Het kan zijn dat je bij een bedrijf werkt wat technologische ontwikkeling zit, waardoor je zaken kunt ontwikkelen die wereldwijd te schalen zijn en uit te rollen zijn, waardoor je heel veel mensen kunt bereiken. Soms kun je het ook heel erg dicht bij huis zoeken. Je kunt ook kijken van wat kan ik in mijn wijk, in mijn stad, in mijn omgeving bijdragen voor anderen. Het belangrijkste is volgens mij of het nou groot en ver weg is of heel erg dicht bij huis, maar dat je kijkt wat in jouw invloedssfeer ligt, wat je kunt doen. En dat je je talent in zit. Ik heb het op een gegeven moment gedacht van, nou weet je, ik kan leiden, ik kan sturen, ik kan managen. Dat is iets wat ik leuk vind, waar ik goed in ben. Dus waarom zet ik dat niet in voor de impact die ik op grotere schaal wil maken? Maar er zijn honderdduizenden andere manieren. Dus sluit je of aan bij een organisatie die dat wel kan. Word vrijwilliger, kijk in de buurt. Doe het op lokaal, regionaal, landelijk niveau of mondiaal niveau. Ik geloof er heel erg in dat iedereen op zijn manier bijdrage kan leveren aan de samenleving, aan de maatschappij en impact kan maken. En daar wil ik jullie eigenlijk toe uitnodigen om komende dagen daar ook veel over te denken. Ik veronderstel dat er ook heel veel van jullie al heel veel doen. Maar kijk, inspireer elkaar, kijk wat je van anderen kunt leren en hou dat vast om die impact te kunnen maken. Ik wens jullie heel veel plezier, heel veel succes en ik hoop dat jullie echt fantastische dagen zullen hebben. Dankjewel.